Ik wil het hebben over vrachtwagenchauffeurs. Want er is slecht nieuws. Veel vrachtwagenchauffeurs willen stoppen. En dan denken jullie, stoppen? Waarmee? Het roken van zware check? Het eten van broodjes bal? Elkaar inhalen op de snelweg? Hè? Dat de een 80 rijdt en de ander 81? Maar nee, er is een probleem. Ze willen stoppen met werken. Van alle Nederlandse chauffeurs overwoog vorig jaar 58% ontslag te nemen, terwijl we nu al een groot tekort hebben aan vrachtwagenchauffeurs. En dat vind ik toch wel gek, want ik dacht altijd een beetje dat het een roeping was. Er hangt toch een zekere romantiek omheen. Ik bedoel, vrachtwagenchauffeurs hebben zelfs hun eigen muziekgenre. Truckersmuziek. Hier, dit bijvoorbeeld. In mijn cabine, hoog boven de wielen, voel ik me vrij, mijn allerliefste plaats. Dat is bijzonder, toch? Of deze natuurlijk, hier, die kennen we allemaal. Met de vlam in de pijp, scheur ik vol met Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis, maar in een sas. Er is geen andere beroepsgroep die zijn eigen muziek heeft, toch? Bakkersmuziek, hier. Met mijn handen in de deeg kneed ik broodjes voor mijn werk. Nee, dat heb je niet. Of consultantsmuziek? Nee. Ik schrijf een superdik rapport waar dan niemand iets mee doet. Nee, dat heb je ook niet, nee. Slagersmuziek? Oh ja, die heb je dan wel. Oké, dat heb je dan maar. En in al die truckerliedjes zingen ze over hoe vet het is om vrachtwagenchauffeur te zijn. Wat wil je als truckchauffeur nog meer? Dan vrij, lekker rijden en mooi weer. Ja, wat wil je nog meer? Misschien een rijbewijs? En ja, ik zou daar eens mee beginnen. En er is niet alleen muziek, hè. Er zijn zelfs enorm populaire games waarin je kan doen alsof je een vrachtwagenchauffeur bent. En daar gebeurt zoveel. Ik weet niet waar we zijn gestart. Was het nou Zweden? Was het nou Denemarken? Was het volgens mij niet, want Denemarken is naar beneden. Dan heb je nog Zweden en Noorwegen. Oh, botsing! Ik zag het gebeuren. Ik zag het gebeuren. Zonde van de Volvo. Ja, en dan knalt hij tegen mij aan en dan krijg ik een... Nou... Hey, jij hebt haaientanden, vriend. Nou, ik ga er wel langs in. Oh. Ja. Dat was mijn schuld. Sorry. Maakt niet uit, kan gebeuren. Maar ondanks al deze truckersromantiek is bijna 60% van de Nederlandse vrachtwagenchauffeurs extreem ontevreden met hun werkomstandigheden. Sterker nog, ontevredener vind je ze in Europa niet. Maar waarom zijn onze vrachtwagenchauffeurs dan zo ontevreden? Nou, als redenen geven ze werk- en tijdsdruk, te weinig plek om te pauzeren, onbegrip en eenzaamheid. Nou, eerst maar even de werkdruk, want we kopen met z'n allen natuurlijk heel veel spullen, maar al die spullen moeten natuurlijk wel vervoerd worden. En dat is flink aanpoten. Ze denken dat wij altijd met dingetjes rondrijden en dat wij niks doen. Maar ja, wij brengen wel het spullen bij van leven. We maken lange dagen van 14, 15 uur. Dat is meer standaard dan uitzondering. Holy shit, 14, 15 uur in een vrachtwagen zitten. Ik moet ook wel eens zo lang werken. Tip voor alle vrachtwagenchauffeurs, een stabureau. Kijk maar. En als je lange dagen maakt en constant tijdsdruk hebt, dan levert dat soms behoorlijk stressvolle situaties op. Tijdens het laden en lossen bijvoorbeeld. Verdomme! Ja, echt waar. Godverdomme! Tyfuszooi! Ja, sorry, you can look at it. Or you can step out of the car and you can look if it's possible. I'm from Holland. I have to ride with it to Stockholm and then we're back. Ja. Godverdomme. You have camera or... Oh, godverdomme. Ja, zij was volgens mij niet zo blij, maar goed. Ik snap dat ze baalt. En dat vloeken, dat heeft ze trouwens niet van een vreemde. Ja, problemen? Godverdomme. Deze klootzak hier heeft met deze auto mijn auto geraakt. Alles is naar de kloten. Wat is dat nou weer voor idioot? Ja. Die is crazy, man. Dit is mijn bos en mijn dad.
hoor. Oh. Het is heel mooi om te zien, toch? Het is mooi om te zien. De teringappel valt godverdomme niet ver van die tyfusboom. Oké, en dan het volgende probleem. Vrachtwagenchauffeurs hebben veel te weinig plek om te pauzeren. En dat is vervelend, want ze moeten natuurlijk voldoende rust nemen. Dat is zelfs verplicht. Voor iedere 4,5 uur rijtijd moeten ze minstens 3 kwartier pauzeren. Daar wordt streng op gecontroleerd en ze kunnen boetes krijgen van €2000 of zelfs meer. En dan denk je, prima, dan stop je toch even voor een bakje koffie bij het tankstation. Bifi-worstje erbij, toch? Ja. Oh, lekker. Lekker dopen, ja toch? Lekker roeren. Maar zo makkelijk is het niet. Vrachtwagenchauffeurs vinden het steeds moeilijker om een plek te vinden om uit te rusten. Er zouden ruim 4000 parkeerplaatsen tekort zijn. Chauffeurs hebben te maken met verplichte rusttijden, maar ze zeggen niet te kunnen stoppen omdat parkeerlocaties steeds vaker overvol zijn. Ja, de chauffeurs willen wel pauzeren, maar er is gewoon geen plek. En dus gaat van die 4,5 uur die ze mogen rijden heel veel tijd verloren aan het zoeken naar een parkeerplaats. Oh, dat kan denk ik wel een uur duren. Nou ja, je rijdt wel eens ooit 3, 4 tankstations door en dan probeer je het maar ergens op een industrieterrein of bij een routier, bij een truckstop. Maar die zijn ook vaak vol. Wat wij vooral horen is, ik vind het werk niet meer leuk. Ik zit om 3 uur 's middags al te stressen, omdat ik om 6 uur een parkeerplaatsje moet vinden. Wauw. Dus vrachtwagenchauffeurs krijgen een burn-out van de vraag waar ze moeten uitrusten. Uit pure wanhoop parkeren ze nu ook steeds vaker op de vluchtstrook. Maar dat is verboden en ook levensgevaarlijk. Want een vluchtstrook is voor als de politie niet kijkt dat ik zo hup langs de file kan. Als daar een vrachtwagen staat, dan gaat dat mis. Zonde van die Volvo. Nog een reden voor die ontevredenheid: onbegrip van andere weggebruikers. Mensen hebben totaal geen idee wat voor een apparaat je onderweg bent niet. En ze vinden alleen maar dat je in de weg rijdt. Ze hebben totaal geen begrip voor bepaalde acties wat je moet doen. Auto's die geen respect voor je hebben. Dat je een keer langzaam bent of invoegen moeilijk. Ja, vooral veel agressie in het verkeer. Jezus, constant agressie. Tijdens hun werken moet je je voorstellen dat dat bij jou op kantoor gebeurt. Je loopt de vergadering binnen en meteen: hey, lul, een beetje doorlopen. Ga eens aan de kant, mafkees. Dat gebeurt hier in Hilversum in ieder geval niet. Meer. Maar goed, om iets meer begrip te kweken voor de truckers is een paar jaar geleden de dag van de vrachtwagenchauffeur in het leven geroepen. Dan worden ze even in het zonnetje gezet. Of althans zonnetje. Het wordt altijd georganiseerd op de 2e donderdag van december. Dus meestal staan ze met een paraplu in de hagel. Maar het is een mooi initiatief. Hoewel, misschien moet iemand ook de vrachtwagenchauffeur zelf even inlichten. Ja, gefeliciteerd, hè? Ja, dankjewel. Waar ben je? Gefeliciteerd. Gefeliciteerd, met. Gefeliciteerd, hè? Ja, dank je. Wat mooi. Het is de dag van de vrachtwagenchauffeur. Oh, dat is mooi. Verderop houden wij een heel feest ter ere van jou. Maar werk ze nog, hè? 15 uur nog. Hou vol, hou vol. Oké, laatste probleem dan, eenzaamheid. Vrachtwagenchauffeurs zijn natuurlijk veel van huis, lang onderweg. En dan is het bijvoorbeeld moeilijk om een relatie te onderhouden. En daarom zie je ze ook vaak voorbij komen in datingprogramma's. Maar ook daar spat de waardering er niet meteen vanaf. Ik ben vrachtwagenchauffeur. Oké. Vrachtwagenchauffeur. Oh, oké. Dat is veel van huis. Vrachtwagenchauffeur. Oké. Een vrachtwagenchauffeur geweest, dus... Oh. Ik ben vrachtwagenchauffeur. Oké. Ik ben vrachtwagenchauffeur, ja, dus... Vrachtwagenchauffeur. Oh, oké dan. Jeetje, vrachtwagenchauffeur. Ik ben vrachtwagenchauffeur. Oké. Ik heb zo'n godschuwelijke hekel aan vrachtwagenchauffeurs. Zij is niet zo goed in small talk, toch? Wil je nog wat drinken? Ik haat vloeistof. En dit is nog niet eens het ergste, hè? Sommigen kijken je niet eens aan. En wat voor werk doe jij? Ik ben vrachtwagenchauffeur, internationaal. Een mooi man. Ja. Welke landen? Welke landen? Interesseert me geen fuckies dan? Boeit me geen reet, zie je? Mooi man, mooi. Oké, dus om deze redenen willen steeds meer vrachtwagenchauffeurs ermee stoppen. Maar dat zou wel echt rampzalig zijn, want dan komt de hele economie tot stilstand. En dan kun je denken, maar dan halen we toch gewoon een hele oplegger met vrachtwagenchauffeurs uit het buitenland hier naartoe? Kan, en dat gebeurt ook al wel. Maar zoals vaker bij arbeidsmigratie worden die op grote schaal uitgebuit in Nederland. Dus we moeten heel zuinig zijn op de chauffeurs die we hebben. En we hebben heel veel nieuwe chauffeurs nodig. Daarom verzinnen transportbedrijven van alles om jonge mensen te trekken. Bijvoorbeeld gepimpte vrachtwagens. Dat zijn booskijkertjes, ja?
om de koplamp een mooiere uitstraling te geven. Maar ook de zonneklep hebben wij geleverd. Dit is een custom-made zonneklep. Je ziet overal dezelfde lampjes in de zonneklep. Onder spoiler en in de zijskirt. Chauffeurs trekken. Dat is het enigste. Wie wil er niet in een mooie auto rijden? Tuurlijk, chauffeurs trekken, snap ik. Maar ja, zit de jonge generatie chauffeurs echt te wachten op een vrachtwagen met allemaal extraatjes? Wordt niet echt zo'n helemaal oververbouwde auto, gewoon simpel. Geen extra lichtjes, geen extra... Wel lichtjes, maar niet superveel of zo. Gewoon zet je taplamp, 4 verstralers in de grill of bloklamp onder de bumper. Zet je talmoes eronder. Brede paaltjes op de zijskirt, wat deze kills ook hebben. Maar verder geen gekkigheid hoor, dat hoeft van ons niet zo. Nee. En lampen zijn natuurlijk al heel cool, tuurlijk. Maar het kan nog veel cooler. Ja, dit is gewoon vet. Toch, dit is gewoon vet. Het is gewoon cool. Maar een paar leuke gadgets gaan natuurlijk niet genoeg zijn om het Nederlandse truckenbestand op peil te houden. Er is meer nodig. Heel veel nieuwe parkeerplaatsen, dat sowieso, maar ook begrip. Dus de volgende keer dat 2 vrachtauto's elkaar super langzaam inhalen, wordt dan niet kwaad. Godverdomme. Maar besef dat hij of zij waarschijnlijk al 3 uur bezig is om een rustplek te vinden. En als je een date hebt en iemand zegt, ik ben vrachtwagenchauffeur, zeg dan niet... Oh, oké dan. Maar zeg, oh, dan heb jij zeker wel een mooi setje talmoes onder je zijskirt hangen, of niet? En als je er eentje ziet rijden, geef dan even door dat dit jaar 11 december de dag van de vrachtwagenchauffeur is. Hebben ze er zelf ook nog wat aan. Dus nog 1 keer, deze is voor jullie. In mijn cabine